Hij is ziek, jongen. Waar ga je heen springen dan? Die is tot ver, kerel. Nee, ga met deze, joh. No. Goeie hart, dan goeie hart. No. Nou, grapje, man. Kerel, heb je al wel wat gebroken, hè? Kom nog wel, joh. Serieus. No man, dat is niet mijn. Ik wil hem echt zien springen. Ik hoop dat die valt. Help hem, hij trekt een luchtkerel. Dat is zo lang.